Dat was toch wel een teleurstelling voor basisschool Busdaal uit de Ruiver. Ze hadden zich geplaatst voor de grote verkeersfinale. Nadat ze eerder in de regiofinale Angerscholen uit Midden-Limburg hadden verslagen, moesten ze het nu opnemen tegen scholen uit Noord- en Zuid-Limburg. Lange tijd deed Busdaal nog met voor de eerste prijs, maar in de laatste ronde ging het alsnog mis. Uiteindelijk moesten ze tevreden zijn met een 4e plek. Een basisschool uit Sittard-Geleen ging er uiteindelijk met de eerste prijs vandoor. De winnaar van de verkeersquiz 2016 met 62 punten uit Sittard-Geleen, de Maaskei in het groen. Anne, jammer. Ja, heel erg. Tot de derde ronde ging het heel goed, hè? Ja, we stonden tweede en uiteindelijk zijn we 4e geëindigd. Dat is wel de 4e van heel Limburg, hè? Ja. Wel een beetje trots. Ja. Vooral teleurgesteld. Ja.